Hoi en wat leuk dat je kijkt naar alweer de laatste aflevering van Dure Dilemma's. In deze tijden moet je soms moeilijke en ook dure keuzes maken. Ik ga hierover in gesprek met 2 ondernemers en ik leg ze een dilemma voor. Ook vandaag heb ik weer 2 ondernemers te gast. We hebben Moïse Trustvol van Poppies Amsterdam en Philip van den Heuvel van de Dating App Breeze. Hoe staat het met de stijging van jullie vaste lasten, jongens? Dat is in de horeca wel aanwezig met de gasprijzen, ja zeker. Hoe zit het bij jou, Philip? Nou, we hebben niet superveel vaste lasten, met name gewoon personeelskosten. Ja. Dus, ja. Ik heb een interessant dilemma voor jullie. Als je nou merkt dat je niet rondkomt, ga je dan een lening aan of ga je juist op je reserves teren? Ik zou voor de lening gaan. Ja, en wat doe jij? Ja, ik zou op de reserves gaan teren. Ja? Ja, absoluut. Oké, dat vind ik een hele interessante. Waarom ga jij liever op je reserves dan op je lening? Nou, omdat ik ten eerste geld lenen kost altijd geld. Ik weet de allereerste investering ooit die ik deed voor een ander bedrijf. Toen kreeg ik €80 van mijn moeder, had ik geleend. Maar dat heb ik dezelfde dag nog teruggegeven omdat het Met idee... of zonder rente? Zonder rente, Oké, maar omdat ik gewoon dacht van ja, ik wil niet het gevoel dat ik iemand iets schuldig ben. Wat vind jij ervan? Nou, kijk, ik denk wij zijn sowieso, met Breeze hebben we natuurlijk geld opgehaald. Dus zijn ze liever nu, nou, misschien dan even snel die lening ophalen. Om dat dan later terug te kunnen betalen als het hopelijk weer wat beter gaat. Ben je dan nooit bang dat je zo'n lening niet terug kan betalen? Ja, op dit moment in ieder geval niet heel erg. Het gaat in ieder geval bij ons oké. Ja. Ja, en wij geloven wel dat de perspectives goed genoeg zijn. Ja. En worst case inderdaad kan je het niet terugbetalen. Ja. En moet je misschien inderdaad bij spreken een deel ook persoonlijk garant staan. Maar ja. Ik vind het een interessante afweging. Je hebt natuurlijk reserves met een reden. Ja. Ja. Ja, want wanneer zou jij dan dus wel die reserves Ja, daar ben ik ook wel gebruiken? Nee, ja, tuurlijk. Je wil wel een deel van de reserves is natuurlijk met het idee dat je die reserves kan gebruiken als het slechter gaat. Je weet niet hoe lang je uit die reserves moet gaan teren. Ja. En als je echt richting 0 gaat, dan heb ik het gevoel dat eigenlijk misschien lening überhaupt wel geen optie meer is. Ja. En dat het nog duurder wordt om te gaan lenen. Ja. Dus dat is een beetje waar ik dan meer mee zit. Jij spreekt liever je reserves aan. Ja. Heb je daar angst bij dat je daar op een gegeven moment ook gewoon doorheen zit? Ja, misschien ben ik veel te positief ingesteld hiervoor, omdat ik altijd gewoon denk, het komt wel goed. Ik fix het wel. En ook als het niet goed komt, komt het wel goed. En dat klinkt heel optimistisch, maar tot nu toe is dat altijd gelukt en vind ik altijd wel een weg daarin. Geld lenen kan altijd nog. Ja, misschien. Geen idee. Misschien tegen die tijd is het weer makkelijker, maar ja. Mooi, nou het is duidelijk dat jullie 2 als ondernemers het dilemma anders insteken. Ja? Wat zou jullie advies zijn voor ondernemers die ook voor deze keuze staan? Ja, het is sowieso natuurlijk lastig, want zeker nu zullen banken ook wat voorzichtiger zijn, toch wat meer bijvoorbeeld een persoonlijke borgstelling, et cetera, ook vragen. En wij hebben daar ook wel binnen het team wel discussies over gehad van, ja, willen we dat? Ja. En dat is ook een heel persoonlijke keuze uiteindelijk. Want dan sta je dus privé garant ja, voor een deel voor iets wat je bedrijf doet. Precies. Ja, dan moet je ook natuurlijk met je mede-eigenaren daar overeen overkomen. Ja. En dat is denk ik misschien wel de grootste uitdaging. Oké. Moïse, wat zou jouw advies zijn? Veel met mensen praten. Dat is wat ik ook doe. Op die manier leer je ook gewoon weer dingen. Dus zo ben ik een heel eind gekomen. Want ik had 0 horeca-ervaring en ik heb 0 jaar een restaurant. Mooi. Ik heb nog nooit in de horeca gewerkt. Dus gebruik je netwerk, zoek informatie en maak persoonlijke afwegingen wat voor jou belangrijk is. Ja. Mooi. Dank voor jullie antwoorden, jongens. Thanks. Gaaf. Wil jij nou meer informatie over financieringen? Kijk op kvk.nl/geldzaken. Want wat je ondernemerssituatie ook is, met de kennis van KVK kun je volle vertrouwen je keuzes maken. Bedankt voor het kijken.